Shorang feliz noche, bienvenido a otra edición de Noticias Clara Live. Mi nombre está Tito Clay. Para la duración del programa me voy a conversar con mi invitado. Y todo mi invitado es todo súper interesante. En caso que sea nota diferente. Es un placer para tenerle de forma exclusiva y para de promovia en Aruba, para Kinan. Su nombre está Gert-Jan Oost-Indie. Meneer Oost-Indie, ik wil u hartelijk danken voor het komen. En welkom in ons programma voor de eerste keer en hopelijk niet de laatste keer. Dank u wel, Bonacci. Oké, dat is een hele snelle introductie. Tegen mijn gasten zeg ik altijd, als u voor het eerst in mijn programma bent, dan stel ik een heel simpele vraag. Wie bent u? En dan kunt u twee kanten op. U kan de persoonlijke kant op of u kan de privékant op. En sommigen doen allebei. En dan zoals het Engels zeggen ze, we give you the best of both worlds. Dus als ik zeg, wie is Gert Oost-Indie? En dan is het antwoord? Nou, dan is het antwoord toch wel dat ik ga spreken over mijn werk. Maar ik moet wel zeggen dat ik langzamerhand helemaal één ben geworden met mijn werk, ook op allerlei manieren. Ik ben historicus. Ik ben 45 jaar geleden voor het eerst in het Caribisch gebied geweest. Ik was in Cuba trouwens, in Cuba. Maar sinds de jaren 40 kom ik ook op Aruba. Ik heb veel geschreven over de Caribische geschiedenis, ook over Aruba. Allerlei verschillende onderwerpen, ook over Suriname, over Cuba. Later ook andere dingen. Ik ben uiteindelijk in Leiden hoogleraar koloniale en postkoloniale geschiedenis geworden. En dat gaat dan ook over Indonesië. Gaat kolonialisme heel erg breed. Ik ben officieel met pensioen, of emeritaat heet dat dan heel chic in Nederland. Maar ik ben toch weer gaan werken en ik leid op dit moment het onderzoek naar het koloniale verleden van het Huis Oranje Nassau. Dus ik werk gewoon weer. Oké. U bent op het eiland uitgenodigd voor een bepaalde presentatie. Een evenement, laten we het zo zeggen. Waar er veel ministers zullen zijn, parlementairs, bestuurders. En de vraag is dan, het centrale idee is, hoe kunnen landen binnen het Koninkrijk beter met elkaar samenwerken? En hoe zal u dit morgen kunnen adresseren, mocht het zo zijn? Ja, dat is inderdaad de vraag die mij is voorgelegd. En de vraag was ook, het eerste wat ik zei, Financial Intelligence Units, dat gaat over money laundering en dat soort dingen. Daar heb ik helemaal niet zoveel verstand van. Waarom moet je mij dan hebben? Ja. Maar ik heb wel heel veel geschreven over de koninkrijksrelaties en over alles wat wel goed gaat, maar ook alle dingen die niet goed gaan. En het ongemak wat er altijd in zit. De moeite over en weer die men heeft om met elkaar op een rationele manier zaken te doen. Nou, daar heb ik wel veel over gesproken en daar wilde men graag dat ik hier ook wat over kan vertellen. Oké. Volgende vraag. U bestudeert al decennia. U bestudeert die relaties tussen Nederland en het Caribisch gedeelte van het Koninkrijk. Ja. Als u dit allemaal, het Koninkrijk, dus tenminste in één zin zou moeten beschrijven, wat voor soort politieke constructie is dit dan eigenlijk? Laat me de vraag nog een keer stellen. Ik had een kleine technische fout. Dus u bestudeert al decennia uw relaties tussen Nederland en het Caribisch gedeelte van het Koninkrijk. Als u het Koninkrijk in één zin zou moeten beschrijven, dan wat voor soort politieke constructie is dit dan volgens u eigenlijk? Het is een constructie die niemand van tevoren heeft verzonnen. En als je het nog eens een keertje zou doen, zou je het misschien allemaal anders doen. Maar het is een constructie waarin de partijen, de landen, bij elkaar horen, aan elkaar vastzitten en er het beste van moeten zien te maken. Als u zegt anders, dan heeft u het over uzelf gedacht, of de mensen die dit gedaan hebben, zouden het anders moeten hebben gedaan? Nou, niet per se, maar je moet je voorstellen, kijk, het statuut, want daar hebben we het over, de koninkrijksrelaties. We hebben het statuut dat zegt er is een koninkrijk en dat heeft 4 landen. En die 4 landen zijn Nederland, Aruba, Curaçao, Sint Maarten. Die zijn gelijkwaardig, maar tegelijkertijd zijn autonoom. En tegelijkertijd weet iedereen ook, Nederland is toch eigenlijk de baas. En dat roept altijd ongemak op. En dat had je vroeger niet kunnen verzinnen. Niemand heeft ooit verzonnen van zo eindigt de koloniale geschiedenis van Nederland. Nederland heeft gevochten om Indonesië te behouden. Nederland heeft
alles gedaan om Suriname over te halen om wordt onafhankelijk. En Nederland stuitte erop dat Antillen zeiden, what's in it for us? Wij blijven lekker bij jullie. Ja. En zei Nederland, nou, maar dan moet je wel bij elkaar blijven. Eigenlijk moet je met z'n zessen bij elkaar onafhankelijk worden. En wat is gebeurd? Precies het tegenovergestelde. Ze zijn niet bij elkaar gebleven, maar wel bij Nederland. Was ook niet voorspelbaar. Dat zeg ik altijd als historicus. Je kan heel goed iets verklaren waarom iets gebeurd is. Maar je kan het niet zo goed voorspellen dat het zo gebeurd zou zijn. Maar ik zeg, dit is de situatie waarin we zijn. En in die situatie hebben we nog steeds dat statuut. Wat nu 70 jaar oud is, waarvan je kan zeggen achterhaald. Maar je hebt het wel, dus je moet daar het beste mee doen. Ik heb 2 vragen over een hele interessante en hele actuele term. Dat is de autonomie. Want dat hoor je vaak deze dagen. Wij hebben onze autonomie verloren. Dankzij de vorige regering. En het gaat om particulier het financiële autonomie. Of gewoon autonomie, period. Zeg autonomie. En de vraag is dan, de Caribische eilanden binnen het Koninkrijk, inclusief Aruba, hebben dus inderdaad autonomie, maar zijn geen onafhankelijke staten. De vraag is, hoe uniek is deze constructie internationaal gemoeid volgens u? Eigenlijk is het helemaal niet zo'n unieke situatie. Er zijn in de hele wereld iets van 50 landen die ooit koloniën waren. En die zelf hebben gekozen, we willen niet onafhankelijk worden. We willen op een of andere manier een relatie houden met dat moederland. Een gek woord natuurlijk, maar wat ons vroeger gekoloniseerd heeft. We zijn niet blij met die koloniale geschiedenis, maar we denken dat het voor ons beter is om daar toch bij te blijven. Nou, als je goed gaat kijken, er zijn 2 uitzonderingen, Groenland en Frans-Guyana. Alle andere zijn kleine eilanden. En allemaal denken ze, op onze eigen benen zijn we niet sterk genoeg. We zijn te kwetsbaar, economisch, politiek. Dus willen we liever bij die voormalige kolonisator zijn. Dat gaat niet altijd met heel veel liefde. Het gaat vaak met heel veel ressentiment. Want er is toch boosheid over die koloniale geschiedenis. En tegelijkertijd heel pragmatisch. We zijn beter af in deze constructie dan als we kiezen voor de onafhankelijkheid. Hoor ik u zeggen dat je kan weliswaar een autonoom land zijn op bepaalde onderwerpen, maar niet volledig autonoom? Nee, nou ja, om te beginnen, je kan altijd, Aruba kan kiezen voor onafhankelijkheid. Ja, maar mijn vraag is autonoom zijn, ja. Nou ja, dan is heel erg de vraag van, wat is autonomie? Als ik... Zijstapje, Nederland is onderdeel van de Europese Unie. Er zijn allerlei dingen die Nederland vroeger zelf regelde, die nu door de Europese Unie geregeld worden. Het statuut van 70 jaar geleden zei toen, de landen zijn autonoom, die gaan alles wat op binnenlands beleid gaat, gaan ze allemaal verder zelf doen. Alleen het Koninkrijk regelt de defensie, internationale betrekkingen, het paspoort en dat soort dingen. Ja, dat was een totaal andere wereld dan nu. Nu heb je een wereld waar alle landen zo met elkaar verbonden zijn. De eilanden, de 6 eilanden van de voormalige Antillen, zoveel sterker met Nederland verbonden zijn. Alle problemen hier zijn ook problemen daar en vice versa. Ja, in die sfeer is autonomie iets anders dan die vroeger was. Er wordt niet alleen op Aruba, ook op Curaçao en Sint Maarten wordt veel geklaagd. We hebben veel minder autonomie dan vroeger. Dat is gewoon helemaal waar. Er wordt geklaagd over rekolonisatie. Op een bepaalde manier is dat ook waar. Maar de vraag die je moet stellen, kan het anders? Dan hoor ik u zeggen dat, ja, misschien is het niet helemaal autonoom, maar dat is geen slechte ding. Want nu doet men alsof men zegt, we hebben onze autonomie verloren. En dat is een schande en dat is een eerverlies. Maar ik hoor u zeggen, ja, je verliest wel een beetje autonomie, maar it's not the end of the world. En het kan best zo gaan zoals het moet gaan. Je kan zelfs zeggen, kijk, autonomie is niet
Kijk, we zijn hier op Aruba. We hebben net gisteren, die hebben de Bandera gevierd en zo. Arubanen zijn trots op die status aparte en dat ze hebben het natuurlijk ook goed gedaan. Ja. Er is alle reden om trots te zijn. Tegelijkertijd, ja, het is waar, die autonomie is op allerlei manieren ingeperkt. Er zijn enorme problemen in de wereld bijgekomen. Internationale criminaliteit, klimaatproblemen, noem maar op, allemaal meer. Nog niet te spreken over wat er op dit moment met Amerika en Venezuela en zo allemaal gebeurt. In die context is het voor een land als Aruba heel fijn dat er een grotere paraplu is. Daar staat tegenover dat die paraplu wordt opgehouden door Nederland. Dat Nederland dan gaat zeggen, ja, maar dan willen wij ook wel mee gaan praten over bepaalde dingen die jullie doen. Nou, dat wringt. Maar het is onvermijdelijk dat het wringt. De vraag is niet, denk ik, dat je op Aruba moet zeggen, of op Curaçao of Sint Maarten, hebben we dezelfde autonomie als vroeger? De vraag die je moet stellen, werkt de huidige situatie voor ons? Okay. En dan, ja, als er wat minder autonomie is dan vroeger, ja, dat is historisch heel goed verklaarbaar allemaal. Maar we leven het heden en het heden moet je gewoon zeggen van, werkt dit voor ons? Als ik je zo hoor wegpraten, denk ik, misschien is de persoon die dit moest uitleggen, heeft geen goed job gedaan van het uitleggen wat autonomie precies is. En dan is mijn vraag ook, mijn andere vraag is dan, is men terecht boos op de eilanden, of Aruba nu, dat het autonomie weg is gepikt, financieel, het zij financieel, of zijn we aan het zeuren? Of wat zou je dan hier tegen zeggen, of tegen deze bevolking zeggen hierover? Oh, ik zou nooit zeggen van, jullie zitten te zeuren, dat helemaal niet. Ik zou alleen zeggen, tel je knopen, hè, is een Nederlands spreker. Is er boosheid terecht? Nou, kijk, als mensen zeggen, vroeger de Nederlandse Antillen hadden meer autonomie dan nu de afzonderlijke landen van de Caribische landen van het Koninkrijk, hebben ze gewoon gelijk. Maar de vraag die je volgens mij moet stellen, autonomie is niet een waarde in zichzelf. Je moet de vraag, wat is het beste voor onze bevolking? En dan kan je eindeloos praten over autonomie. En ik denk dat er allerlei dingen in het Koninkrijk anders en beter kunnen, voor de duidelijkheid. En we hebben het over democratisch deficit enzovoort. Dat zie ik ook allemaal. Maar tegelijkertijd als je er gewoon van weet dat ieder probleem, laten we het hebben over money laundering, laten we het hebben over economische crisis, die zich ook weer vertaalt naar migratie naar Nederland, en waar alle eilanden het recht ook op hebben om dat te doen. Is het niet gek dat Nederland zegt, ja, maar we willen wel graag ook meekijken als er dingen bij jullie niet goed gaan. Nou, financieel, economisch, we hebben natuurlijk gezien dat op 10-10-10, dat gaat dan niet over Aruba, en de andere eilanden, heeft Nederland 1,7 miljard bijgelegd. Ja. Gezegd, we nemen je schulden over, maar dan willen we wel voorkomen dat het weer gebeurt. Ja, dan krijg je die consensusrijk zeggen, ja, dat is een aantasting van de autonomie. Maar je kan ook de vraag stellen van, wat krijg je ervoor terug? En wat is nou voor jezelf belangrijker? Een vraag hierop. Je maakt het wel makkelijk voor mij hier. Ik doe mijn best. In die onderzoek schrijft hij vaak over de spanning hierover. Over de spanning tussen de autonomie en de afhankelijkheid van de kleine eilanden. Dus mijn vraag, waarom komt die spanning zo vaak terug? Er zijn twee verschillende dingen. Eén ding heeft met cultuur te maken en de andere heeft te maken met kleinschaligheid. Heel in het algemeen. Ik had het net over die 50 landen in de wereld die allemaal niet voor de onafhankelijkheid hebben gekozen na een koloniale geschiedenis. En ik zei, het zijn bijna allemaal kleine eilanden. Ze kiezen tegen die onafhankelijkheid omdat ze denken, we zijn niet levensvatbaar, we zijn veel te kwetsbaar. Daar willen we ergens bij blijven. Maar tegelijkertijd hebben ze het gevoel, we hebben een andere cultuur. En die cultuur wordt in die voormalige koloniale staat die ons heeft gekoloniseerd niet gewaardeerd. Nou, dat roept natuurlijk boosheid op. Als je het gevoel hebt, er is een land, in dit geval Nederland, die altijd denkt van, jullie zijn toch een cultuur, die cultuur van jullie, dan gaat er van alles mis, dat ligt aan jullie cultuur en zo. Nou, dat wil je niet. Dus daar zit een deel van dat ongemak. Maar vaak wordt te makkelijk gezegd, ja, er gaan dingen mis op
Aruba of op Curaçao of Sint Maarten. Te makkelijk door wie? In Nederland. Okay. In de sfeer van dat is een andere cultuur, Caribische cultuur. En die zijn een beetje rommelig enzovoort. Nee, er is heel iets anders ook. Ja. Er is ook kleine samenlevingen. Het zijn samenlevingen waar iedereen elkaar kent, elkaar voortdurend tegenkomt. Waar het voor de politici ook heel moeilijk is om zeg maar. Het is heel raar om niet te dicht bij de burgers te zijn. Om besluiten te nemen die voor de lange termijn voor een eiland goed zijn. Want dan worden ze afgeschaft door de stemmers die ze hebben beloofd, we gaan op de korte termijn iets voor jou doen. Ja. En dat is voor politici op de eilanden heel moeilijk om te doorbreken. En soms is het dan ook wel misschien zelfs handig dat Nederland een beetje meekijkt. U zei net, voorloop op mijn volgende vraag, zoals ik zei, u maakt het makkelijk voor mij. Het Caribisch gedeelte van het Nederland, van het Koninkrijk, horen we regelmatig dat Nederland soms, dat hoor ik heel vaak, te dominant wordt ervaren. Hoe kijkt u als historicus naar dit probleem, als ik het een probleem zou mogen noemen? Om te beginnen zou ik zeggen, ik begrijp dat heel erg goed. Kijk, het feit dat de eilanden bevolkt zijn zoals ze nu bevolkt zijn, is allemaal een gevolg van de koloniale geschiedenis, waar Nederland altijd de basis is geweest. En dat was niet in één keer over, ook niet met het statuut. Gewoon omdat Nederland nou eenmaal een heel andere schaal heeft. Dat er altijd de afhankelijkheid is van de eilanden als het gaat over de verdediging. Nou, denk aan Venezuela, denk aan ondersteuning van de rechtsstaat enzovoort. Dat blijft altijd iets waar men op de eilanden afhankelijk is van Nederland. Dat roept onrust op, ongemak op, van we zouden toch sommige dingen zelf ook wel best kunnen doen. Nou, daar zit iets, dat je kan zeggen, nou is Nederland niet te snel en te vaak in de weer. Te zeggen, dat gaan we wel even voor jullie regelen. Ja. Of te zeggen, dat doen jullie niet goed. Okay. Het punt is, dat moet iedere keer weer zorgvuldig bekeken worden. Nou, dat gaat natuurlijk heel vaak fout. Wie bepaalt dat moment? Wie wat goed is gedaan? Want iedere keer zeggen ze er is een soort gelijkwaardigheid. Maar Nederland heeft het laatste woord. En Nederland beslist omdat zij de grote broer zijn of de grote vader zijn. Dus dat krijg je ook iedere keer. Dus hoe kun je dat allemaal oplossen? Er is geen... Of is er geen oplossing daarvoor? Je moet er mee leren leven. Je moet kijken hoe je het best laat Nederland, werken. Aruba? Iedereen. Allebei. Ja, allebei. Nederland moet leren niet onnodig in te grijpen als het helemaal niet nodig is. Okay. De eilanden, niet alleen Aruba, moeten zich realiseren van Nederland wijst vaak op hele reële problemen. En had je die niet zelf kunnen oplossen? En het is niet zo, kijk, dat is echt een misverstand. Dat Nederland zo graag wil rekoloniseren. Ik heb zelf het woord in kritiek op Nederland vaak gebruikt. Okay. Maar ik zeg daarbij niet dat Nederland dat zo graag wil. Nee, Nederland heeft vaak het gevoel van als men het op de eilanden zelf niet aanpakt, dan zullen wij het wel moeten doen. En daar zit natuurlijk iets in. En dat hebben we, het is ook op Aruba gebeurd, het is in sterkere mate gebeurd op Curaçao en Sint Maarten, waar dan de zeer leidende politici bleken echt door en door corrupt te zijn, die ook in de gevangenis verdwenen zijn enzovoort. En dan was in Nederland wel het gevoel, maar als jullie daar niets aan doen, dan zullen wij wel moeten. Dus wij geven Nederland de reden dat jullie geven ons alle reden om te ingrijpen. Want... Dat zeg ik niet, maar soms wel. Want uw vraag was van, hoe kunnen we eraan doen? Nou, de vraag is, wederzijds, als ik een Arubaanse bestuurder was, laat ik het dan zo zeggen, zou ik alles op alles zetten om te zorgen, om te laten zien, dat kunnen wij zelf ook wel. Wij zijn zelf ook wel in staat om een tegenbestuur te hebben. We zijn zelf ook wel. En voor de duidelijkheid, Aruba heeft natuurlijk heel veel goede dingen laten zien de afgelopen decennia. Maar daar moet je mee doorgaan. Kijk, klagen over dat je niet... Kijk, ik zeg, er wordt ook soms geklaagd over, we zijn niet gelijkwaardig in het Koninkrijk, want... en dan komen er heel veel dingen over democratisch deficit, waarvan ik zelf ook denk, dat kan je anders oplossen. Voor de duidelijkheid. Hoe zou je dat doen, nou, maar laat ik eerst even dit zeggen. Tegelijkertijd, je gaat nooit krijgen dat een land van 100.000 inwoners
hetzelfde gewicht heeft als een land van 18 miljoen inwoners. Nederland is binnen de Europese Unie ook niet gelijk aan Frankrijk of aan Duitsland. En in de Verenigde Naties ook niet gelijk aan Rusland of China of de Verenigde Staten. Dat is nou eenmaal fact of life. Maar binnen die constructie kan je wel altijd zeggen, van luister, een aantal dingen kunnen we gewoon zelf oplossen. We kunnen jullie laten zien hoe wij dat doen. En daar moet Nederland ook altijd oog voor hebben. Nederland moet niet trigger happy zijn, want dat is ook werkt averechts. Oké. Dus je noemt de democratisch deficit en we hebben de IPCO 2 keer per jaar. U kent de IPCO goed. Ja. En iedere keer komen een aantal onderwerpen ter sprake. En dat is een van de vele, democratisch deficit. Ja. En iedere keer lukt het hun niet om dit op te lossen. U zei net, dit kan je oplossen. Dus mijn vraag is, hoe zal u dit oplossen? Nou, wat in ieder geval zou kunnen, er zijn verschillende manieren, denk maar, om te zeggen, er komt een koninkrijksparlement, want dat is er nu niet en dat is natuurlijk het grootste probleem. Je hebt die koninkrijksregering. Wat is een koninkrijksparlement? Koninkrijksregering is het Nederlandse kabinet, aangevuld met een gevolmachtigd minister, eentje voor Aruba, eentje voor Curaçao, eentje voor Sint Maarten. Maar als het een puntje met paaltje komt, heeft altijd het Nederlandse kabinet het laatste woord. Nou, dat is in zichzelf, gezien de getalsverhoudingen gaat dat niet wezenlijk veranderen. Maar je kan wel zeggen, in ieder geval zou er een koninkrijksparlement moeten zijn. En dat kan je gewoon zeggen, het Nederlandse parlement, komen een aantal vertegenwoordigers van de Caribische eilanden, landen komen daarbij. Zodat die in ieder geval mee kunnen praten als het gaat over ook dingen die hen aangaan. Dat is niet, dat betekent dat vanaf dat moment de Arubaanse stem even zwaar weegt als de Nederlandse, want dat gaat niet gebeuren. Dat is ook, moet je gewoon realistisch in zijn. Net zoals in de Europese Unie de Nederlandse stem niet gelijk is als de Duitse stem. Als ik even mag onderbreken, maar dan zegt men, oké, maar waarom in godsnaam zeg je wel, iedere keer, de koning zei het zelfs, wij zijn gelijkwaardige landen, maar dan zegt u, ja, het zal nooit zo eigenlijk zijn, dus waarom heb ik zeg altijd, de burgers van het koninkrijk zijn gelijkwaardig. En dat is iets anders dan zeggen dat de landen gelijkwaardig zijn. Okay. En kijk, ik denk de opgave voor iedereen in het koninkrijk, zeker ook voor Nederland, is te zorgen dat de burgers dezelfde rechten hebben. Wordt het concept dan misschien verkeerd verkocht aan de mensen, dat mensen dat verkeerd begrijpen? Kijk, er is natuurlijk in 1954 wel heel erg gesproken over elkaar wederzijds bijstaan en gelijkwaardig. Maar het is... Zo was het niet. Zo was het toen niet en zo is het nu al helemaal niet. Okay. Curaçao en Aruba hebben Nederland nodig als afschrikking tegen Venezuela. We hebben het hele rechtswezen. Dat is trouwens een geweldig voorbeeld van goede samenwerking binnen het Koninkrijk. Hoe die rechtshandhavingsketens en zo, hoe Nederlandse rechters en officieren van justitie daarbij assisteren enzovoort. Zo moet het gaan. Dan help je elkaar. Okay. De Hof van Aruba, dat kent u ook. De Rijkswet. Ik ga er niet vragen over wat u daarover denkt, maar het punt is wel, we hebben in de Hof, omdat er inmenging was. Aruba heeft zich niet gehouden aan regels. 2 parlementaire mensen hebben er zitten te twisten, knutselen. En daardoor is er een soort situatie gekomen waar Nederland zegt, jullie houden jullie niet aan de afspraken. Mijn vraag is nu, is dat een terugkerend patroon in dit soort staatsconstructies waar Nederland iedere keer zegt, potverdorie, jullie houden jullie gewoon niet aan de afspraken. En dit telt niet alleen voor Aruba, maar voor de andere eilanden. Dus ziet u dat als een terugkerend patroon? Helaas wel. Ja, kijk, en overigens doet Aruba dat in een aantal opzichten eigenlijk veel beter dan Curaçao en Sint Maarten. Okay. Dat is vaststellen. Maar het is wel zo, dat zag je heel erg. Kijk, toen Aruba de status aparte bereikte, dan heeft Aruba gewoon een deel van de schuld van de Antillen moeten overnemen. Die krijgt niks cadeau. En Curaçao kreeg het gelijk zwaar. En daar achteraf gezien is dat een heel onredelijke behandeling geweest van Aruba. Maar goed, dan heeft Aruba zich heel flink uitgewerkt zelf. Curaçao en Sint Maarten, die kregen, we hadden het wel over 1,7 miljard euro. Dat is echt heel veel geld. Dus dat willen we best doen. Maar dan willen we wel vanaf nu zeker weten dat jullie niet weer nieuwe schulden gaan maken.
vandaar dat CFT, dat toezicht enzovoort allemaal. En ja, wat zie je? Dat CFT is kennelijk wel heel erg nodig om te zorgen dat het niet weer heel snel uit de rails loopt. Want het loopt heel vaak uit de rails. En ja, dan zegt Nederland, ja, luister, zolang jullie het zelf niet doen, zullen wij dat toezicht moeten blijven doen. Maar u zei zelf net ook, als ik me niet vergis, sommige dingen doen we zelf beter, hebben jullie voor nodig. En dat blijft Aruba te zeggen, we hebben 10 jaar gezorgd dat onze financiën op spel staat. Alles is oké, dus waarom moeten we in godsnaam een hof van hebben? Dus u zei, we kunnen het zelf. En dat is de verdediging van Aruba tegen Nederland. En Nederland zegt, houd vast aan. Nee, afspraken zijn afspraken. Waarom dit ding even tekenen? Ja, dat hele concrete punt, daar wil ik nou niet zoveel over zeggen. Hè, maar heel het algemeen, er is wel een lange geschiedenis dat Nederland op enig moment moet bijspringen met financiële problemen van de eilanden. En dat heeft in Nederland het gevoel gegeven, ja, als wij niet meekijken hoe overheidsfinanciën worden gevoerd, dan gaat het iedere keer weer fout. En op een gegeven moment is het zo fout, dan mogen wij geld bij gaan leggen. Nou, dat willen wij voorkomen, dus willen wij... wat heeft het gevolg daarvan is natuurlijk inderdaad dat de autonomie minder is geworden. Ja. En dus dan zeg ik begrijp heel goed dat het op de eilanden veel weerstand oproept. En gelijktijdig vaak aan de eilanden. Ja, maar is dit niet ook een beetje of your making? Als je zelf er niet voldoende op let dat je je overheidsfinanciën in orde hebt, dan krijg je dat weet je. En nu laat Nederland dat instrument niet meer los. Ja, nou, daar zit de pijn, wat ik heel goed begrijp. Ja. Kijk, als het jarenlang achter elkaar allemaal perfect liep, dan zou Nederland ook al lang blij zijn en zeggen, nou, dan kunnen we zo'n CFT of zo'n KAFTA wel laten zitten, maar dat is nog niet aan de orde. U spreekt morgen voor een aantal leiders en beleidmakers hier op het eiland. Als u 1 boodschap zou mogen meegeven aan de 4 landen van het Koninkrijk, wat zou deze boodschap dan zijn? Nou, toch, we zijn in dat Koninkrijk, we blijven in dat Koninkrijk. We hebben allemaal belang bij zo goed mogelijke relaties. We hebben ook nog, dus eigenlijk allemaal belang, dat op de eilanden zoveel mogelijk zelf gedaan wordt. Dat Nederland niet onnodig zich met dingen gaat bemoeien. Dus aan de ene kant zou ik aan de eilanden dan zeggen, zorg er dan ook voor dat je zo min mogelijk aanleiding geeft voor Nederlandse bemoeienis. En ik zou aan Nederland dan zeggen, aan de ene kant bemoei je niet onnodig met dingen die eigenlijk wel goed gaan. En wees ook niet te terughoudend in het praten over dingen die nu te makkelijk als een probleem van de eilanden worden neergezet, terwijl ze veel groter zijn. En dan denk ik heel concreet, de hele klimaatcrisis, wat dat voor de eilanden betekent, de vluchtelingenstroom vanuit Venezuela, waar Nederland zegt, dat is jullie probleem, terwijl je zegt, dat is te groot voor de eilanden. En dat hoor je ook mee te doen. Ik denk aan het onderwijs, allerlei dingen. Dus met andere woorden, ik zou Nederland zeggen van, ik begrijp die kant van repressie waar dat soms nodig is, maar kijk daarmee uit. Maar tegelijkertijd, wees wat minder krampachtig in het zeggen, wat zijn de eigen koninkrijksaangelegenheden. Er zitten ook dingen bij die je ook zou kunnen doen. Okay. Laatste vraag. Het is een typisch Amerikaanse vraag. Als je in een interview bezig bent, dan zegt men, where do you see yourself in 5 years from now? En dan ga ik even terug naar het begin van het verhaal. Waar ziet u of denkt u dat het Koninkrijk nog over 50 jaar bestaat? Als we teruggaan naar het begin, wat zegt u hier tegen? Ik denk dat het Koninkrijk... Ja, dit is heel moeilijk om over 50 jaar. Maar laten we zeggen, van de wereld gaat niet verder in de totale gekte van dit moment. Want dan wordt echt alles anders. Maar als het een wat meer lineaire ontwikkeling zou zijn, dan denk ik dat die relatie nog steeds er wel zal zijn. Dat dan
als je terugkijkt, dat men ook wel eens zegt, ja, autonomie, was dat nou het belangrijkste waar we ons zorgen over moesten maken? Waren er geen grotere problemen? En dan denk ik aan die grote problemen, aan klimaat enzovoort. Durft u zo ver te gaan om een weddenschap, geen weddenschap, af te leggen van, ik weet het zeker dat over 10 jaar bijvoorbeeld dit en dit en dit, wat ik ken over de Caribische eilanden, dat dit zo zal uitspelen? Over 10 jaar, ja, dat durf ik. Over 50 jaar kan ik alle weddenschappen afleggen. Maar over 10 jaar denk ik dat de relaties tussen Nederland en de Caribische landen niet wezenlijk veranderd zijn. Dat er wel iets aan het democratisch deficit zal gebeurd zijn. En gelijktijdig dat de onderlinge verstrengeling alleen maar groter zal zijn geworden. En ik denk daarbij ook wel, als ik één ding nog mag toevoegen, laten we ook niet vergeten dat het 7e eiland, de Antilliaanse, Arubaanse gemeenschap in Nederland, qua omvang groter is dan de bevolking van Curaçao of van Aruba. Dus ook daar, dat is ook heel erg veranderd. De bevolking van elk van de 6 voormalige Nederlands-Antilliaanse eilanden is de afgelopen decennia enorm veranderd door immigratie. Nou, Aruba is dat heel duidelijk. Ik spreek hier meer Spaans dan Nederlands als ik hier op het eiland ben. Maar er is inmiddels echt ook een grote gemeenschap uit de eilanden in Nederland. Die ook weer maakt dat er anders wordt gekeken naar de eilanden vanuit Nederland. Ik ging u vragen of er iets was dat u nog kwijt wilde. Want ik wilde het goed doen, want u bent hier exclusief, begrijp ik. Is er nog iets, of was dat het laatste punt dat u nog kwijt wilde? Of is er iets, zegt u, nee, ik wil echt het kwijt voordat ik vertrek? En wat zou dat dan zijn, mocht het zo zijn? Nou, dat ik het... Mijn ene laatste boek heb ik geschreven samen met een collega Wouter Veenendaal. Dat heet Ongemak. En dat gaat over de relatie tussen de eilanden. Dus ik zeg maar even de eilanden, dus onder andere Aruba, met Nederland. En ik zeg steeds van dat ongemak is er. Dat ongemak je kan niet wegnemen dat de relatie onevenwichtig is, omdat Nederland zoveel groter is dan. Het is al heel wat. Leer het mee leven. Als je over en weer dat onder ogen ziet en choose your battles. Waar kan Aruba Nederland goed mee gebruiken? Daar moet je over nadenken. En vraag dat aan Nederland. Zeg, luister, dat kunnen we niet zelf doen. Help ons daarmee. En dan, ja, inderdaad, dat lijkt mij belangrijker dan voortdurend te betreuren dat de autonomie niet hetzelfde is als 50 jaar geleden. En gelijktijdig mag je ook tegen Nederland zeggen, geef ons vertrouwen. We kunnen allerlei dingen heel goed zelf. En doe niet voortdurend die schoolmeester die alles beter weet. Duidelijk. Ik wil u graag bedanken voor uw inzet en voor uw bezoek. En nog bedanken voor uw inspraak hier. En nog het beste wensen voor uw bezoek op Aruba. En morgen veel succes met uw presentatie. En nogmaals bedankt voor hier zijn vanavond. Graag gedaan. Dank u wel. Professor Gert Oost-Indi, que é um historiador e é uma pessoa holandesa que conhece nos Island hasta papelente está papiando ook daarmee. Dus ik conhece nossa história e pensei dat het bom para nós fazer certas perguntas para abo como para compreender a relação com o bia tá difícil interpretação tá coisa diferente e nos há vista amplo interessante de um historiador que conhece Island e a gente de uma perspectiva portanto abo agora aqui por compreender a relação entre Aruba e Holanda e outro Island muito mais melhor. Espero que boa informação aqui de forma construtiva, educativa e assim nós tudo e Aruba adiante. Por agora aqui me quero agradecer por a atenção, agradecer meu invitado e desejar abo feliz noite. Meu nome é Tito Laclay. Até depois.